Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com. En ik ben je gastheer voor vandaag. Goedenavond allemaal. Even kijken. Pika pika. Hoe gaat het mensen? Ik wil heel graag mijn kinderen verwelkomen. Ik doe dit voor hun eigenlijk meestal. Ik wil ook, we hebben een nieuwe ziel in onze familie hebben we gekregen vandaag. Haar naam is Ziva. En ik wil haar verwelkomen in onze familie. Dat is wel leuk. Dat is een nichtje van me. Goedenavond, Farida. Ik wil ook het team van Pika Pika bedanken, want zonder hun is dit niet mogelijk. Dus mijn dank is groot. Laten we beginnen. Even kijken. Even mijn sheets erbij pakken. Dankjewel Chaya. Ja. Oké. Ik begin altijd zo. Want voor de mensen die mij voor het eerst vandaag komen bezoeken. Mijn werk is eigenlijk bedoeld om als geheel te worden beschouwd, mensen. Dus elke podcast, artikel, episode, of videoshow of presentatie is een bouwsteen en een stap dichter bij een ervaring die je denkwijze zal herdefiniëren. Oké? Dus neem niet één ding en dan zeggen van, oh, maar dit heeft Glenn gezegd. Nee. Je moet het in het algeheel in zijn context zetten. Alles heeft een relatie met iets anders. Als je mijn materiaal bestudeert, moet je het algeheel in overweging nemen. Hallo. Dus je leert niet alles vanaf het begin, mensen. Ik ga heel veel nieuwe concepten bespreken. En die zullen niet voor iedereen meestal in één keer begrijpbaar zijn. Daarom zijn we hier trouwens. Want je kan gewoon via dit programma, kan jij mij verschillende vragen stellen. Ik zou wel adviseren om mijn podcast ook te luisteren. Ik heb mijn materiaal op https thegreatworkexperience.com. Daar kan je gaan en je kan mijn podcast luisteren. Daar heb ik heel veel materiaal. Ik zit al op seizoen 2 zelfs bij mijn podcast, dus je kan eigenlijk vooruit luisteren als je dat zo graag wil. Ik heb ook daar artikelen, heel veel mystieke artikelen eigenlijk. Occulte, dingen die uit de occulte kennis. Want daar gaat het zo eigenlijk om. Media, ik zet daar ook, deze presentatie zet ik ook daar. Daar krijg je ook de presentatiebestand. Pika Pika heeft ook alle bestanden, dus op het moment dat deze video's ook op hun website beschikbaar wordt gesteld, zullen die bestanden ook meteen toegevoegd worden. Althans, dat is wat ik hun tenminste ga vragen om te doen. Dan kan jij, wanneer je dan deze podcast terugkijkt, kan je altijd mijn sheets bij de hand hebben. Er is ook iets dat heet een RSS feed, voor de mensen die niet weten wat dat is. Dan kan je bijvoorbeeld een Android applicatie downloaden. En dan kan je daarop een link invoeren. Dat is dan de feed, de RSS feed. Dat is een soort link is het eigenlijk. Dan kopieer je dat en dan kopieer je dat in je eigen podcast applicatie. En dan kan je op het moment dat er een nieuwe podcast uitgeleverd wordt, dan krijg je meteen een melding. En dan kan je die natuurlijk luisteren. De website is het natuurlijk en mijn boek Anarchos. Alles wat ik dan bespreek is rondom mijn boek.
Ik heb daar verschillende ideeën, verschillende dingen vastgelegd. Wel beknopt trouwens. En de eerste instantie, de boek was bedoeld voor mijn kinderen. Maar die hebben mij gestimuleerd om meer onderwerpen te bespreken. En dat is eigenlijk de podcast die je krijgt op mijn website. Daarnaast heb ik natuurlijk dit programma. En hier kan jij dan direct met mij communiceren. Ja, alles is, ze vragen ook als het in het Nederlands is. Ja, een Narcos-boek is in drietalig zelfs. Het is in het Engels, het is in het Nederlands en zelfs in het Spaans. Dus voor de Spaanstalige, als je dan een Spaanstalige iemand kent, die kan je dan ook een cadeautje geven. Het is niet duur, volgens mij is het $7 of €7. En het is om mijn werk een beetje te financieren, maar goed. En dan heb ik ook de Nederlandse versie. De oranje kleur is de Nederlandse versie. Het is een beetje een gepaste kleur, denk ik, voor Nederland. Je kan daar ook donatie achterlaten, mensen. Dus als je dat iets doet, dan zou ik het heel erg op prijs stellen. Elke bedrag is welkom trouwens. Even kijken. Ja. Ik zeg altijd, en je zal altijd, wanneer ik begin te praten, zal ik deze sheet altijd gebruiken, mensen. Dus niks is nieuws onder de zon. Wat ik vandaag ga bespreken is niet nieuw. Het enige wat ik heb gedaan is, ik heb mezelf beschikbaar gesteld om in eigenlijk hele oude kennissen, hele oude kennis over de psyche van de mens, heb ik mezelf ingedoken en op die manier tot de kennis die ik jou ga presenteren te komen. De term trouwens, voordat we beginnen, is zelfs ook al occult. Want het idee is dat niet iedereen is, ze hebben niet de fundament. Niet iedereen heeft de fundamentele concepten op een rijtje. Heel vaak bijvoorbeeld als ik op straat loop en ik vraag mensen op straat als waarheid bestaat bijvoorbeeld, dat is het onderwerp die we vorige keer hebben besproken, dan zullen ze meestal zeggen van dat waarheid bijvoorbeeld subjectief is, het is relatief. Het is op basis van de persoon die dat ziet. En hopelijk met de vorige podcast heb ik dat geloof kunnen eigenlijk zelfs vernietigen. En dat jij wel begrijpt dat er wel iets bestaat als absolute waarheid. Want als wij tot een absolute waarheid komen, dat betekent dat dingen gaan veranderen. De manier hoe wij dan de wereld zien, bepaalt ook wat wij dan zeg maar ervaren in de wereld. Dat wij dat tot nu toe pijn en lijden hebben. En je zegt van, maar Glenn, ik heb geen pijn en lijden. Maar ja, prima, maar de hele wereld is niet in de gelukkigste van de wereld, in ieder geval de gelukkigste. Dus dat betekent dat collectief we nog steeds niet zijn waar we moeten zijn. En dit programma wil een steentje bijdragen om de wereld een stuk gelukkiger te maken. En dat begint bij het begrijpen dat waarheid absoluut is, mensen. Dus deze fundamentele concepten moeten bij de mensheid eerst duidelijk zijn. Want jouw geloofssystemen bepalen de wereld om ons heen. Want wat je denkt, dat ga je voelen en uiteindelijk ga je dat ook uitvoeren. Dus wat je denkt, doe je. Oké? Dus wees daar op de hoogte. Wees voorzichtig met wat je denkt. En ik zou zelf zeggen, kijk wat je geloofssystemen zijn. Want die bepalen gewoon wat je dan ervaart in je leven. Mijn presentatiestijl kan wat strijdlustig zijn soms. Vooral in mijn podcast. Maar je moet niet vergeten dat ik met mijn eigen kinderen praat. Maar ik weet ook wel dat andere mensen mijn podcast
luisteren. Maar het idee is namelijk dit. Verander dat de essentie van de boodschap. Dus ga niet zitten zeuren over wat ik en hoe ik het presenteer. Want ik probeer het in het leven te brengen, het verhaal. In plaats van heel monotoon praten. Zoals een beetje nu bijvoorbeeld. Ja? Het idee is dat je dan moet begrijpen, de boodschap moet gaan begrijpen op een gegeven moment. Dat is het idee. En ik zeg altijd, de reden waarom ik eigenlijk gepassioneerd praat, want ik noem dat niet schreeuwen mensen, het is passie. Ja, is dat omdat de waarheid door zijn aard is voortdurend in oorlog met bedrog en leugens. Dus dat is de reden. Dus we gaan vandaag niet hebben over grammatica en spelling, dus D's en T's zijn niet mijn zorg hier. Ik ben Antilliaans van afkomst. Curaçaoenaar. Dus ik kan behoorlijk goed Nederlands praten. Maar in deze show en in mijn podcast en in al mijn materiaal, behalve de geschreven materiaal, daar probeer ik wel zo zuinig en zo goed mogelijk het Nederlandse taal op papier te zetten. Maar bij het praten en mijn live shows, daar is mijn zorg niet eigenlijk. Ja? Dus luister gewoon naar de boodschap, voorbij de D's en de T's en de het en de de en dat soort dingen. Oké? Je moet begrijpen dat er iets mis is in de wereld en dat er verandering nodig is. Zo niet, ik zou zeggen, verspil je tijd niet. Want dit programma is gemaakt omdat ik besef me dat er iets is in de wereld dat niet klopt. En ik heb tenminste betere gedachten waarmee mensen zich mee kunnen rondlopen. En op basis van je gedachten zal je dan op een gegeven moment een betere wereld, eigenlijk zelfs een betere leven voor jezelf creëren. En collectief wordt er dan een betere wereld. Want daar gaat het om. Naarmate je aan jezelf werkt, ja, draag je dan automatisch bij een betere wereld. Je zal dan zeg maar collectief een betere Nederland of een betere Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Saba en Sint-Eustatius maken. Oké? Het begint altijd bij jezelf. Dus wat we gaan bespreken dus, heeft een persoonlijke karakter. Je moet bereid zijn persoonlijk iets mee te doen. Vandaar het programma heet Eigen Pad. Dus de vraag dat ik wil dat je aan jezelf stelt is namelijk dit. Probeer je het juiste te doen? Accepteer je het juiste antwoord? De veranderingen en of acties wanneer ze zich voordoen? Oké? Vraag jezelf dat. Dus ik wil dat je dat aan jezelf vraagt. Want ik zal een aantal antwoorden bieden waarmee we het beter kunnen doen. Maar mensen moeten wel bereid zijn om dat te doen. Oké? Nummer 6 zeg ik altijd, velen zouden zeggen dat wat ik ga presenteren logisch is en dat ik geen show hoef te maken. Maar mijn ervaring zegt anders, mensen. Wij hebben tekort aan gezonde kennis. De kennis die we krijgen bij de media is geen gezonde kennis. Ik heb laatst een podcast gemaakt over massamedia. Als je daar meer over wil weten, hoe het allemaal in elkaar steekt, dan zou ik je aanraden om die te gaan luisteren. De denkproces van heel Europa, die wordt bepaald door 6 bedrijven. En ik heb die ook allemaal in de podcast allemaal benoemd, bij naam, wie ze zijn. Oké? In Amerika precies hetzelfde. Er zijn 6 grote partijen die het denken van Europa en Amerika trouwens vormen. Omdat wij heel passief zijn met het ontvangen van informatie. We gaan niet zelf informatie zoeken, we willen informatie krijgen. En dan kan iemand jou van alles vertellen. Daarom zeg ik altijd, geloof niet wat ik zeg. Ga zelf jouw huiswerk doen. Velen zullen boos zijn en teleurgesteld zijn en verraden voelen.
Ik heb daarmee vrede mee. Want ik ben niet hier eigenlijk om mensen, ik zou zeggen, ik ben niet eens hier om vrienden te maken. Ik ben hier om de waarheid te spreken. Dat is een van mijn taken eigenlijk. En die zal ik ook doen. Maar ik wil je vragen om naar je innerlijke zelf te luisteren en zet de ego opzij. Ik zal proberen binnen 1 uur alles te vertellen, onderwerp van vandaag bespreken. Ik zal het proberen, mensen, want het is niet makkelijk. Het doel. Het is geen religieus programma. Dus het is geen christelijke programma, geen boeddhistische programma, geen moslimprogramma. Niks religieus. Het gaat zelfs voorbij deze systemen. Oké? We citeren wel dingen uit de heilige boeken, maar dat komt omdat het heeft een mystieke oorsprong. Al die boeken. Oké? Mensen weten dat niet, maar het is wel zo. Ik zeg altijd mensen, er is geen inherente wijsheid in kennis. Om kennis te hebben, heb je niks aan. Nogmaals, je gaat je tijd verspillen. Je moet echt de wens hebben om te zeggen van, ik wil mijn leven beter maken. Maar om leven beter te maken betekent dat je dan aan de voorwaarden moet gaan voldoen. Die dan nodig zijn om je leven beter te maken. Zo simpel is dat. Ja, dat noemen ze de actie-reactie of oorzaak en gevolg. Zoals ik vorige week heb besproken met de waarheid. De waarheid heeft 2 kanten. En eentje is deterministisch en eentje is willekeurig. De willekeur is die wordt dan geregeerd op basis van je vrije wil. Dus je vrije wil bepaalt eigenlijk wat je ervaart in je leven. Deze kennis, die wordt nu op dit moment door de New Age gepresenteerd als de Law of Attraction, noemen ze dat. De wet van aantrekking. Oké? Maar wat ik vorige week heb besproken, dat is de echte Law of Attraction. Truth. Waarheid. Oké? Dat je dan die 7 hermetische principes moet gaan begrijpen. In harmonie hiermee leven. En de natuurwetten. Dat is een van mijn doelen ook, dat jij dan uiteindelijk deze wetten begrijpt. En wanneer je ze begrijpt, ook besluit uit je vrije wil om naar te leven. Want het is de enige manier dat je dan zeg maar het geluk, blijdschap en alles wat je dan maar gaan wensen kan krijgen. Want je moet eerst co-schepper worden met de grote schepper zelf. Oké? Dat is het eigenlijk. Ik wil dat jullie allemaal vrije mensen worden. Want op dit moment zijn we niet vrije mensen, dat denken we wel. Dat we een democratisch stelsel hebben. Maar het is niet zo. We gaan het binnenkort erover hebben. Ik hoop dat ik vandaag tijd heb om een klein beetje erover te hebben. Maar beetje bij beetje ga ik jullie uitleggen hoe dit allemaal in elkaar zit. Ja? Ik wil dat jullie inzicht krijgen op deze wetten. Uiteindelijk het doel is dat jullie juist handelen natuurlijk. Ja? De persoon die voor het goede kiest, dus die juist handelt, is echt vrij. Want gij zult de waarheid kennen, ja, en ik zal zelf zeggen uitvoeren, en die zal je dan vrijmaken. Dus andersom is ook het geval. En dat is best wel occultisch kennis ook. Dat alles heeft een polariteit. Dat hadden we over vorige week. De deterministische kant van waarheid. Alles heeft zijn polaire kanten. Ja? Alles heeft 2 kanten. Laten we zo zeggen, voor het gemak, zijn goede kant en zijn slechte kant. Dus wijsheid, dus kennis op zich, kan ook gebruikt worden om goede dingen te bereiken, maar ook slechte dingen. Dus dat de wereld slecht is, dat zien we eigenlijk in overvloed van de dingen die gebeuren. Natuurlijk, omdat wat men weet, of zelfs soms niet weet, ontwetend zijn, veroorzaken die dingen. Oké? Dus in jouw
onwetendheid en ga je dan handelen in leugens en bedrog. En dat creëer je dan een soort van gevangenis voor jezelf op aarde. Dat is wat we dan noemen hel. Het idee van hel en hemel in de christelijk geloof is de condities die de mensen creëren voor zichzelf. Eigenlijk zelfs op aarde. Niet eens als je doodgaat. Oké? Degene die meer wil weten over reïncarnatie en dat soort dingen, heb ik een hele podcast of een hele show gemaakt met Rita. Het is wel weliswaar in het Papiamento. Maar ik heb ook een Nederlandse versie op mijn website. Die gaat over karma. En heel gepast voor deze podcast, want ik heb hier de gerechtigheid. We gaan daarover hebben vandaag, mensen. En de tarot, dat is een van de boeken van het occulte. Heel veel mensen begrijpen dat niet. Iedereen ziet de tarot en denkt van, oh, we gaan eventjes de toekomst voorspellen. Maar daar gaat het niet eens om. De tarot is en vooral de major arcana. Ik heb vorige week over arcana gesproken. Dus als je niet weet wat arcana is, dan moet je even teruggaan naar mijn vorige podcast. En dan zal je dan zeg maar de definities daarvan terugzien. Maar je hebt met de tarot, daarom heb ik jullie dit soort dingen verteld vorige week. Want ik ga die concepten, die ga ik bij naam noemen. Dus dit gaat over de major arcana. De major arcana vertelt eigenlijk over de grote dingen. Het universum. Ja? Dus gerechtigheid, heel vaak als mensen gerechtigheid ziet, denkt men, zeg maar, ons begrip van justitie eigenlijk en gerechtigheid is meestal sterk gericht op de rechtsstelsels van de overheid. Het idee is dat door de mensgemaakte wetten ons op een of andere manier kunnen laten zien dat we goed of fout zijn. Dit is niet het geval, mensen. Dit is het probleem. Wij willen God spelen en wetten maken en dan vervolgens een systeem creëren en denken dat we op basis hiervan dat wij goed en kwaad gaan besluiten. Maar dat is het niet. Ja? Dus met andere woorden, we maken er in principe een potje van. En dat zie je ook wel. Want het is aan de resultaten dat je ziet hoe ver we zijn in bewustzijn, mensen. Aan de resultaten. Zijn wij allemaal blij en gezellig en nee. Is er altijd een vrede? Nee. Heeft iedereen te eten en is iedereen zeg maar in veiligheid? Nee. Oké? Dat komt omdat wij zeg maar sterk tekort zijn aan deze kennis. Daarom is het ook, je moet zelfs geïnitieerd worden. En een deel van de reden waarom ik deze show maak, is om mensen te initiëren. Daarom voordat we beginnen. Ja, dat is al een occulte iets. We moeten de basisconcepten begrijpen. Oké? Want uiteindelijk, en daarom hou ik van de quotatie van Aleister Crowley, je hebt geen andere recht dan juist handelen. Dat is je ene recht. Ja, dat is je recht. Ja, doe dat en geen ander zal nee zeggen. Want dan zal de kosmos, en je kan zelfs zeggen, het universum en God zelf voor je zijn. Ook al denk je dat de dingen slecht gaan, geloof me maar. Ik heb het zelf meegemaakt. Ik praat uit ervaring. Daarom heet mijn podcast ook de ervaring, het grote werk ervaring, vrij vertaald. Oké? Je ziet daar het vrouw daar zitten met zo'n kroon en met een weegschaal. En heel vaak in onze zeg maar hoe noem je dat? Onze justitie heeft ook altijd die weegschaal. Die laat je dan zien, maar meestal is het ook uit balans. Het is niet zo recht. Soms krijg je wel dat het recht is, in balans is, maar heel vaak is het uit balans. Want mevrouwtje Justitia, die kijkt niet, die luistert alleen maar aan de leugens van de mensen. Ja, niet zo met karma. Niet zo met actie-reactie, oorzaak en gevolg. Dat heb ik vorige week uitgelegd. Dat is waar. Dat is een gegeven. Je kan wel je opinie erover hebben, maar dat maakt niks uit. Ja, dus waarheid is absoluut. En op basis daarvan zal je ook, ja, veroordeeld worden. Want daar gaan we erover hebben ook, veroordelen. Oké? Dus
We hebben vorige week gesproken over waarheid. Vandaag gaan we hebben over gerechtigheid. Oké? En we gaan de komende weken praten dan daarna over harmonie, evenwicht, orde, wederkerigheid en fatsoen. En het zijn allemaal stuk op stuk vrijwel occulte termen zelfs, maar het zijn basisconcepten. Oké? Dus ik wil dat jullie, als jullie dan zeg maar tenminste deze 7 dingen goed begrijpen, dat geven jullie de basis om te starten een moreel persoon te zijn. Want daar gaat het om. Alle kennissen die je hebt in het occulte, alle mystieke kennis, zelfs alle religie waarmee mensen zich zo trots aan affiliëren. De bedoeling daarvan allemaal is om moreel te zijn. Om goed gedrag te vertonen. Alleen ze hebben een slechte taak, hun taak slecht uitgevoerd. Want we hebben onze eigen troep erin gegooid. Ja, omdat wij meer zorg maakten over het controleren van mensen, in plaats van mensen dit soort concepten te leren. Want de politieke partijen, justitie, al die religieuze, zijn allemaal gemaakt om mensen te controleren. En niet eigenlijk op te voeden, om ze educatie te geven. Maar eerst, of course, want ik praat nu natuurlijk en ik noem een aantal dingen. En mensen die me nog niet kennen, die zeggen van ze zijn wel een sterke stellingen. Klopt. Klopt. En ik zeg het omdat ik weet het. Daarom zeg ik het. En ik durf het ook zelf te zeggen. Oké? Dus maar het probleem is, hoe plaatst de student zichzelf in de beste positie om te leren? Of andere woorden, het is eigenlijk een vraag. Plaatst de student zich in de beste positie om te leren? Dat is dan mijn vraag aan iedereen die naar deze show kijkt. Oké? Het leerbaarheid is sterk afhankelijk van je ruimdenkendheid en bekrompendheid. Er zijn 2 extremen bij alles. Ja? Als je rigide twijfels hebt, dan leer je niks. En als je ook naïef bent en goedgelovig bent, dan leer je ook niks. Dus je moet jezelf eigenlijk plaatsen in balans, in het midden. Je moet een open geest hebben en je moet bereid zijn nieuwe dingen te leren en jezelf zeggen van oké, weet je wat, ik ben bereid om te luisteren en ik wil zelf proberen. Want wat ik ga vertellen, gaat niks doen zolang je het niet in praktijk doet. En dan zal je zien dat de universum zichzelf niet in de steek laat. Oké? Daar gaat het om. Dus als mensen hier komen met hun ideeën van regering, ik noem dit gefinancierde wetenschap, dus de wetenschap die eigenlijk niks wil weten dat niet in hun eigen hokje zeg maar gepresenteerd wordt, dus hun eigen geloofssystemen, als wat ze hebben ontdekt niet daarnaar harmoniseert, dan hebben ze de neiging om te zeggen van nee, is geen wetenschap, we gaan het weghalen. En als je vanuit de optiek van religie hier komt, dan ben je ook verkeerd. En ook het geld. Geld. Onze God van deze wereld op dit moment. Ja, als je uit deze 4 hokjes komt, ik noem ze hokjes, geloofssystemen zelfs, dan ga ik je teleurstellen, want we gaan buiten deze dingen, gaan we informatie leveren en ook antwoorden bieden. Ja? Onze presentatie gaat niet over deze geloofssystemen. Integendeel zelfs. Ja? Waar we het over gaan hebben, gaat in tegen ze allemaal. Tegen ze allemaal, mensen. Want ze zijn allemaal systemen die je denken beperken en je groei beperken. Denk over na. We gaan eventjes zo direct met reclame. En ik zie jullie zo terug. En we gaan verder. Want het is best wel belangrijk en leuk allemaal wat ik voor jullie heb. Ik zie jullie zo direct.
Oké. Dus wij hebben daarnet gesproken over de leerbaarheid van het studenten. Wat ik dan nu wil eigenlijk hebben over is de vereisten. Dus de meeste mensen zeggen, ik wil gelukkig zijn, gezondheid hebben, vrede, vrijheid en welvaart. Maar de vraag is, voldoen wij aan de voorwaarden voor deze dingen? Dat is dan de vraag. Doe je de dingen die nodig zijn? Oké? En als je dat doet, krijg je dan de condities die je dan daarvoor. En als dat niet het geval is, mensen, dan zijn wij tekort aan kennis. Oké? Want aangezien de totaliteit van de dingen die je hebt, ja, waarvan we zeggen dat we willen, ja, ook niet collectief trouwens, niet krijgen of niet hebben, is het logisch te concluderen dat we of niet weten hoe we ze moeten krijgen, of dat we de kennis ontbreken om ze te krijgen. Ja? Of negeren zelfs. Zo ver gaan heel veel mensen ook. Ik weet het wel, maar ik negeer het wel. Okay? Maar zolang we dan deze twee, dat gaat nooit gebeuren. Zolang we het negeren, of zolang we het niet weten, dan gaat het niet gebeuren. En dat zie je ook heel vaak. Want de kant waar de wereld naartoe gaat nu, is meer een soort hel dan een soort hemel. Oké? En ik zal in elke show misschien zelfs nog duidelijker zijn. Want ik probeer nog steeds rekening te houden met, laten we zeggen, nieuwe studenten, nieuwe mensen die dit materiaal voor het eerst zien en meemaken. Oké? Maar ik zal beetje bij beetje, hoe verder we komen, en dan zal je ook zelf zien dat het, er is alleen maar één kant op. Dan is het juist te kiezen. Oké? Dat is alleen maar één kant. Waarbij je dan wel volledig vrij kunnen zijn. Want daar gaat het om. Ik wil dat wij vrije mensen worden. Oké? Dat is mijn doel. En om dat te bereiken moet men moreel worden. Want dat is een wetenschap. Hoe moreler een samenleving, hoe vrijer we worden. En hoe immoreel we zijn, hoe we tot slaaf gebracht worden. Dus dat is wetenschap. En ik vraag je om dat zelf erover te gaan nadenken, mediteren. Doe wat nodig is om dit verhaal te begrijpen. Wat ik ook ga vertellen. Oké? We gaan vandaag praten, mensen, over gerechtigheid. Dit is de korte uitleg van de gerechtigheid. Ik heb altijd in al mijn presentatie een korte uitleg en een lange uitleg. En de korte uitleg is om jou een idee te geven waar we naartoe gaan. En dan de lange is dan, kan je zeggen, min of meer de conclusie daarvan. Ja? Dus de staat waarin er gerecht, en het woord recht is heel belangrijk hier. Okay? Rechtvaardigheid is voor alle mensen. Voor alle schepselen en voor de planeet waarop al deze mensen voor hun leven afhankelijk zijn. Heel vaak begrijpt men dit niet. We zijn deel van het geheel. We zijn deel van het planeet in dit geval. Dus als je het planeet vuil maakt, ja, in wezen maak je jezelf vuil. En vergiftig je jezelf. Als jij troep zet in het eten en al die rare spullen die we gebruiken in ons eten en hoe we dan zeg maar eigenlijk zelfs de wereld repen, als het ware, degene die het meest eronder gaan lijden zijn wij. Omdat we deel zijn van het geheel. Ja? Het betekent dat iedereen gelijke kansen heeft om in basisbehoeften te voorzien. Voeding, onderdak, educatie, energie, kleren, medische zorg zelfs en zelfs transport. Ja? In vrede te leven, volledig zinvol uit vrije wil. Deel te nemen aan bij te dragen aan de samenleving. Oké? Dat is de gerechtigheid die voor ons klaar staat. De enige wat we moeten doen is harmoniseren met deze wetten, met deze natuurwetten. Oké? En het is ook bedoeld om geschenken, talenten en of gaven aan te bieden voor het welzijn van jezelf en het geheel. Dus je mag je medemens
zegenen. Zonder dat je bij wijze belasting moet betalen daarvoor, bijvoorbeeld. Oké? Ik wil net zeggen, ik praat duidelijk. Hoe meer ik ga, hoe meer duidelijker het wordt. Ja? Ik heb een hele podcast over belastingdienst, mensen. Ik praat heel duidelijk. En wij moeten, als mensheid, moeten we ook moed kweken om duidelijk te zijn. Ik heb hier een vraag van Farida. Wat kun je dan doen als je in een omgeving bent waarin er dus veel ongerechtigheid is? Dat is een goede vraag. De eerste wat jij moet doen, zeg ik altijd, begin bij jezelf. Dat is ook een occulte iets. Ja? Begin jezelf eerst te begrijpen. Ja? De schaduw van jezelf te begrijpen. Wanneer doe je dingen die mensen schade toebrengt? En zeg tegen jezelf, ik ga het niet meer doen. En dan beetje bij beetje de kinderen in je omgeving, de mensen in je omgeving, tot het bewustzijn brengen dat wat ze doen schadelijk is voor de omgeving. Oké? Ik ga jou ook, dit is het begin. Ja? Want als mensen jou schade toebrengt, dan is het ook onrechtmatig. In principe zeg ik altijd, en ik ga het uitleggen mensen, ga mijn woorden alsjeblieft niet uit proportie halen, maar je mag jezelf verdedigen. Ik weet dat ze je dat hebben verteld vanaf toen je jong was, dat je jezelf niet mag verdedigen, maar dat mag wel. Oké? Dus, maar de bedoeling is eerst uit liefde. Dus wat ik nu aan het doen ben bijvoorbeeld, is een liefde. Ik hou van mensen en daarom ben ik hier. Ja? En hopelijk motiveer ik meer mensen ook om op deze manier ook uit liefde mensen tot een bepaald bewustzijnniveau te brengen. Want de tijd is nu dat wij onze bewustzijn moeten gaan omhoog krikken. Het moet omhoog. Ja? Want anders gaat het de andere kant op en we creëren dan hel. Oké? Dit is het punt, dit is het moment mensen. Dus, gerechtigheid is ook het vermogen om onderscheid, en dit is belangrijk, dit is de persoonlijke deel daarvan. Ja, het heeft eigenlijk ook twee kanten dit verhaal. Ja? Aan de ene kant het praat over de gelijke kansen van ons allemaal, en aan de andere kant praat het over de manier hoe wij kunnen oordelen en genade tonen. Dat is wat ik net heb gezegd daarnet. Dat is dan oordeel. Oordeel en genade tonen. Een onderscheid maken tussen wat goed is, dus schadelijke en niet schadelijke gedrag. Ja? Het vermogen om onderscheid te maken tussen wat goed is en wat kwaad is. Men moet begrijpen wat schadelijke en niet schadelijke gedrag is. Ja? Het vermogen om genade en oordeel te begrijpen en er naartoe te handelen. Dus als moreel persoon mag je oordelen. Met waarheid natuurlijk. Niet zomaar uit eigen opinie, wat wij heel vaak doen. Oké? Want als ik iets zie dat niet kosher is, dat niet gezond is, je hoort me praten. En ik ga het oordelen. Want dat is onze doel. Dit is ook nog iets anders. Ze hebben ons geïndoctrineerd dat wij niet mogen oordelen. Je mag iets oordelen dat tegen de natuurwet gaat. Dat is onze functie op aarde. Ja? Dat is een van onze functies. Als mensen vragen, wat doen we hier? Wat is onze doel hier? Nou, één daarvan is om oordeel uit te brengen aan onrechtmatigheid. Onrechtvaardigheid. Ja? Vandaar die mooie... Dit is een vrouw trouwens, of eigenlijk een vrouw en een man in één. En die heeft daar een zwaard. Je ziet die zwaard daar? Dat is dan de oordeelzwaard. Dit is ons. De tarot die vertelt de bewustzijnsniveau die wij moeten gaan bereiken. Je ziet aan deze vrouw, en het nummer van deze tarotkaart is nummer 11. Het is het nummer van... ik kreeg dit nummer totdat ik bij dood viel toen ik begon met dit werk. Totdat ik bij kotste zelfs.
Nummer 11. 11, 11. Ik weet niet dat mensen dat daarmee bekend is. Dat is het kosmische, je kan zeggen, de hogere bestaan die jou dan roept. Dat is het. Dat betekent het. 11, 11. En het maakt jou eigenlijk klaar om een moreel persoon te zijn. Zo simpel is dat. Oké? Dus, wat we niet willen is dat je te veel oordeel uitspreekt of te veel genade bent. Want als je te genadevol bent, dan gaat niemand niks leren. Oké? Maar als je te veel oordeelt, dan word je een tiran. Dus wat je moet is het balans vinden. Daarom krijg je ook het balans erbij. Dit is het balans. Oké? Oké, dus gerechtigheid. Dit is de persoonlijke deel van gerechtigheid. Ik zeg altijd, natuurwetten zijn er om ons te helpen. Dus de waarheid, waar ik over sprak vorige week, is er om ons te helpen. Te begrijpen wat goed en kwaad is. Oké? Heel veel mensen zeggen, die praten ook van goed en kwaad bestaat niet. Oké? Goed en kwaad in onze realiteit, waar we nu leven. En waar wij ons leven en ons lichaam hebben. Waar wij ons begeven, bestaat wel. Oké? Dat is het probleem. Ons geloofssysteem bepaalt onze acties. Ons geloofssysteem bepaalt onze wereld. Dus als je gelooft dat goed en kwaad niet bestaat, dan kan ik alles doen. Dan kan ik iemand ook gewoon even doodschieten, toch? Want goed en kwaad is toch relatief? Waarheid is relatief. Je ziet? Dus op het moment dat we dit soort dingen niet voorzichtig zijn met wat we geloven, dan zullen die dingen heel moeilijk zijn om te bepalen. Maar op het moment dat we zeggen van nee, natuurwet bepaalt. Want bijvoorbeeld een natuurwet is bijvoorbeeld zwaartekracht. Ja? Je kan wel je opinie hebben over zwaartekracht, maar het heeft geen zin. Want je zal nog steeds met je voeten op de grond blijven. Je ziet dat? Dus het heeft geen zin om tegen deze wetten te gaan. Wij moeten co-creators worden, co-scheppers worden. En deze wetten worden onze gereedschap. En die zullen ons gehoorzamen als persoon, maar ook collectief. Op het moment dat we harmoniseren met hun. Dat is de enige manier dat de mensheid, quote-unquote, tussen aanhalingstekens, zijn kracht terugkrijgt. Weet je, als je dan het verhaal van Jezus leest en het verhaal van Boeddha en al deze religieuze figuren, dan hebben ze altijd een soort van magische krachten. Ze hebben de kracht over het leven zelfs. Ze hebben de kracht om het natuur aan te sturen. Ja? Dit zijn kleine, laten we het even zo zeggen, tips. Ze vertellen je iets daar. Ze willen je dat je aandacht erbij houdt. Oké? Ik ga je niet meteen alles vertellen, want het is niet voor niks. Laten we het even zo zeggen. Oké? Want de mensheid is meer dan vlees en bloed. Daar wil ik jou over laten mediteren. Misschien door de tijd heen ga ik je vertellen wie je echt bent. Want dat is een kennis die we zijn verloren. We zijn verloren wie we zijn. En daarom hebben we al deze problemen voor onszelf gecreëerd. Ja? Want het leven is continu aan het groeien, het leven. Ja? Leren en ervaren. Dat is ook een van onze doelen. Groeien, leren, ervaren. En om te groeien, te leren en te ervaren, heb je wat nodig. Je moet vrij zijn. Je kan niet in slavernij, quote-unquote lockdown, ja, ik ga mensen boos maken, ik weet het. Oké? Je kan niet in slavernij, want dit is een vorm van slavernij. Als je begrijpt wat slavernij... Luister mensen, ik ben Curaçaoenaar. Voor alle Nederlanders die nu ook luisteren, ik ben Curaçaoenaar. Ik weet onze geschiedenis heel goed. Maar ik ben ook Europeaan. Ik heb ook een Duits bloed. Als iemand de Wilhelmus kan zingen, dan ben ik het. Oké? Dus ik begrijp wat het is.
En al deze Duitse kennis die gebruikt worden om mensen tot slaaf te maken, die heb ik tot mijn beschikking. Dus ik weet waarover ik het heb. Oké? Dus, je vrijheid is iets dat je niet op deze manier kan creëren. Je kan niet vrij zijn als mensen tegen jou dwingen om iets te doen. Want heel veel mensen willen niet thuis blijven, bij wijze van spreken. Oké? Dus het moet een vrijheid zijn. Vrijheid is, je moet vrijheid gaan verdedigen. Je moet waarheid gaan verdedigen, mensen. Dat is je taak. Dit is jouw taak. Daarom ben je hier. Oké? Want, laat me het even anders zeggen, en het is deel van wie je bent. Dan de kosmos, de schepper, laten we zo zeggen, de heilige intelligentie, noem het beestje bij de naam die je wil noemen, die ervaart door ons. Oké? Dus hou dat in je achterhoofd. Dus alles wat overeenstemt en hun actie in overeenstemming brengt met dit plan van creatie, dat is goed. Dus alles wat vrijheid promoveert, ja, alles wat het leven promoveert, alles wat de creatie promoveert. Dus als je de creatie kapot maakt, dat is automatisch kwaad. Zo moet je het zien. Dus alles wat niet dat met natuurwetten harmoniseert, is goed. Natuurwetten zorgen voor het leven en voor vrijheid. Dat is wat natuurwet zijn echte taak is. En op het moment dat we dan tegen die wetten handelen, dan zal karma meteen komen en zeggen van, hé, wacht even. En wat ik karma noem is weer een religieuze term, maar het is oorzaak en gevolg, mensen. Het is heel erg wetenschappelijk zelfs. Oké? Niks wat ik ga bespreken, kan je niet vinden. Het is iets, alles wat ik je laat verteld, is iets dat je kan vinden en je kan het ook bewijzen. Oké? Want dat is het hele doel van deze podcast. Om jou de informatie te geven, zodat je tenminste de start maakt om te gaan onderzoeken. En op het moment dat je het materiaal begint te lezen, dat het niet helemaal een leeswerk is die buiten je bereik is. Laten we het even zo noemen. Dan dingen beginnen dan zinvol te worden. Daarom doe ik dat. Daarom doe ik dit eigenlijk. Dus alles wat niet in overeenstemt en hun actie niet in overeenstemming brengt met het leven, het groeien, leren en ervaren van het leven in vrijheid is kwaad. Oké? Dus hou rekening mee. Dus hoe weet ik als ik iets goed doe of slecht doe? Nou, heel simpel. Dit is wat ik aan mijn kinderen leer ook, mensen. Ja? Hoe weet ik dat iets goed is of slecht? Heel simpel. Gaat het tegen je leven in? Gaat het tegen vrijheid in? Oké? Gaat het tegen het ontwikkelen van een wezen in? Oké? Vraag je diezelfde dingen. En als het antwoord ja is, dan is het kwaad. Oké? Dus wat jij moet doen is je gedrag aanpassen. Dat je dit soort dingen niet doet. Want dan word je beoordeeld. Oké? Dus. Elke gedrag moet worden getoetst aan de natuurwetten. Ja? Genade is de staat waarin je nog een kans krijgt om je gedrag te veranderen. In overeenstemming met natuurwetten. En niet door de mensgemaakte wetten. Want het gaat daar niet over. Ja? Kan me niks schelen als de regering bijvoorbeeld mij in de gevangenis stopt. Kan me niks schelen. Want hun troep, dat bepaalt niet mijn gedragverandering. Dat is de reden ook waarom heel veel mensen uit de gevangenis gaan en hun gedrag niet aanpassen. Oké? Dus waar je dan eigenlijk meer zorgen moet maken, is niet de wet van de mensen, maar de wet van de creator. Dus dit is waar we naartoe moeten gaan. Als mensen in het algemeen. Ja? Stoppen met het geloven dat we een buitenstaande wetten nodig hebben om samen te leven. Dat hadden onze voorouders niet nodig en geloven we hebben het nu ook niet nodig, hoor. Als jij dan zeg maar heel goed begrijpt hoe het vroeger allemaal ging. Ja? En nu hebben we zelfs een voordeel, want we hebben technologie, mensen. Ja? Ja, als iemand besluit door te gaan met zijn verkeerde wegen, zal er geen genade zijn, maar oordeel. Maar de oordeel komt door de natuurwetten. En nu is een soort kruispunt waar we nu zitten. Want je hebt nog kansen. Wij kunnen ze zeggen van nee,
Het begint met nee te zeggen tegen immoraliteit. Heel veel mensen zeggen, maar hoe, ik kan niks doen. Ja, je kan heel veel doen. Het begint met nee te zeggen tegen immorele dingen. En je weet wat immoreel is. Moraliteit is in waarheid handelen. Juist handelen, dat is moraliteit. Goed handelen, dat is moraliteit. Daarom, als je deze kennis hebt, dan kan je pas moreel zijn. Anders kan je niet eens moreel zijn. Want sommige mensen denken echt daadwerkelijk dat ze moreel handelen, terwijl ze zeg maar kwaad aan het doen zijn. En ze maken niet zichzelf kapot, maar ze zijn deel van het geheel. Als je één persoon kapot maakt, dan maak je in principe een stukje van jezelf kapot. Oké? Dus we moeten heel voorzichtig zijn met wat we doen, mensen. Ja? Dus op het moment dat je je gedrag niet aanpast, dan brengt de karma oordeel. Oordeel is de effecten die worden gegenereerd door iets dat door het individu is veroorzaakt. Oké? Dus zelfs als je iets doet, dan krijg je altijd een antwoord. Altijd. Je krijgt een antwoord, ook al ben je zelf niet van bewust. Het probleem is dat we tussen een tijd hebben. En omdat we tijd hebben, ja, dan link je niet makkelijk oorzaak en gevolg met elkaar. Omdat we in tijd leven. Oké? Maar in principe, die twee dingen, die zijn gelinkt met elkaar. Oorzaak en gevolg. Er kan geen gevolg hebben zonder een oorzaak. Ja? Het bestaat niet. De wet van oorzaak is dus voortdurend aan het werk. En brengt iedereen zijn, ik zeg dat altijd, zijn welverdiende loon. Het is niet jouw taak. Het is ook niet de regering zijn taak. En laat me jou vertellen, er zijn communities, er zijn samenlevingen die zonder regeringen hebben prima gedaan hoor. Prima. Oké? En een van de bekendste is in de Franse revolutie, de late Franse revolutie is dat ook geworden, voordat ze hebben hun koning onthoofd. En vervolgens was er een tijdje geen regering, hebben ze gewoon in een staat geleefd zonder regering. Dus het kan. Ja? Het idee dat men iemand anders moet vertellen wat jij moet doen is uit angst. En als je angst zaait, oorzaak en gevolg dicteert, creëer je chaos. We hebben vorige keer ook erover gehad hoe het werkt. Ja, dit is als het ware de gelijke kansen die ik nu ga bespreken. Ik ga een beetje sneller doorheen, want ik heb alleen maar 6 minuutjes. Ik ga proberen, jongens. Dus, één ding dat is zeker. We hebben vorige week over de kosmische school gehad. Onze onderwijssystemen moeten aangepast worden. Dat klopt. En het kan. Gaan we niet vertellen dat het niet kan. Want hoe we het nu hebben gemaakt, is omdat wij toen hebben geloofd dat het kan. Daarom is het nu zo. Snap je? Dus het heeft alleen maar, nu moet je dan besluiten om het te veranderen. Want we kunnen het veranderen en het eist verandering van de mensheid. Niet van God of zo. Mensen moeten dat gaan veranderen. Oké? Vroeger waren de mensen dichter bij de natuur. Dus was de natuur zelf hun leerkracht. Oké? Het onderwijssysteem moet veranderen van een op resultaat gebaseerd systeem naar een, dit is ook iets dat bekend is, maar ik weet niet waarom ze dat niet in de scholen zetten. Maar eigenlijk weet ik het wel, want ze willen niet dat mensen dan zeg maar slimmer worden. Ze willen mensen tot een bepaalde bewustzijn brengen, zodat ze daar eigenlijk gereept worden, kan je zeggen. Met hun werk en belasting betalen en al dat soort dingen. En ik word boos erover en ik mag boos worden. Want dit zijn het weghalen van vrijheid van mensen moet iedereen boos maken. Oké? Iedereen. Je moet niet bang zijn. Oké? Want het probleem is, mensen zijn bang om dood te gaan. Ja? Geloof me, als ik dood ga door een of andere reden, kom ik terug. Oké? Don't worry about that. Ik zal een manier zoeken. Maar ik zal gewoon de waarheid praten en ik duidelijk zijn, zodat mensen één en voor altijd begrijpen dat dit soort systemen ons niet goed doen. Het maakt ons alleen maar erger. Het gaat alleen maar erger worden. Je hoeft me niet te geloven hoor. Ik bedoel, ik ben alleen maar de presentator, ik geef je de informatie, maar tenminste weet je het. En ik hoop dat op het moment dat mensen besluiten om het juiste te handelen, dat het niet te laat is. Want daar gaat het om. Ja? We moeten het trivium gebaseerd systeem invoeren. Dit is gebaseerd op grammatica, logica en retoriek. Ja? Afgeleid van dit idee natuurlijk. Hè? Kennis, begrip en wijsheid. Oké? Dat is waar we naartoe moeten gaan. Dus op een gegeven moment, dus wat we nu hebben is resultaatgebaseerde
educatiesystemen. Ja, in seizoen 2 heb ik hierover eigenlijk uitgebreid erover gehad. Dus dat betekent dat je dan, de meneer vertelt je iets, je mag niet eigenlijk er tegenin gaan en vervolgens krijg je een examen. En als je dan er tegenin gaat in je examen, krijg je een 1. Dus dan haal je het niet. Snap je? Dat is resultaatgebaseerde. Dat is een vorm van indoctrinatie trouwens. Dus wat ze aan het doen zijn ze... En trouwens, dit is een Duitse systeem. Daarom weet ik het. Oké? En de Amerikanen, die zijn dus na de Tweede Wereldoorlog... hebben de Amerikanen een aantal van die Duitsers eigenlijk een thuis gegeven. Ja? Waardoor dit systeem nog steeds zijn komst weer zag in Amerika. En nu hebben de wereld het weer, zeg maar, min of meer. Want dit was het systeem dat Hitler het gebruikte toen. Resultaatgebaseerd. Oké? Dus, studenten en docenten moeten zinvolle gesprekken aangaan over natuurwetten. Daar moet men over hebben, mensen. Over natuurwetten. Want natuurwetten zijn wetenschap. Is wetenschap. En daar moeten we onze energie in stoppen. Om de gedachten te begeleiden, om kritisch te denken. Want we denken niet kritisch, we moeten gewoon vertellen wat we geleerd hebben van meneer en van mevrouw. Oké? En denken over, kritische denken over schoolonderwijs in plaats van blindelings leren en examen halen. Dat is een van de dingen. Dus educatie is een recht. Ja, ik heb hier, het is geen privilege. Wij moeten allemaal educatie krijgen. En trouwens, hoe meer ik ga nu, mensen denken, dit is geen communisme. Oké? Dus heel voorzichtig zijn, want het is geen communisme. Dit soort dingen kunnen allemaal door middel van technologieën, mensen. Allemaal. Ja? We hebben de technologieën. Het probleem is, ze hebben zelfs de technologieën ook van ons weer gehouden. Daar heb ik ook bronnen van. Maar goed, energie is een recht en geen privilege. Mensen, Nikola Tesla, weet je van de Tesla bedrijf, daar gebruiken ze een beetje van zijn uitvindingen. Nikola Tesla heeft al een systeem bedacht waar je energie uit de lucht haalt. Oké? Uit de lucht. Amerika heeft dat gepatenteerd en die dingen hebben ze allemaal geheim. Regeringen hebben die dingen geheim gehouden van de mensen. Ja, dan zeggen ze, dat is complottheorie, bla bla bla, maar dat is niet waar. Want als je dan zeg maar 20 jaar, 30 jaar geleden aan de mensen zou vertellen dat ze dan een hele computer zullen hebben, ja, in hun handen, zou je dan voor gek verklaren. Oké? We zijn alleen maar niet bewust van die dingen. Dat is het probleem. Maar die hebben we al. Wat men wil is een systeem bouwen, ja, waar geld mee verdiend wordt. Met geld, dus de mammon, dus de god van veel mensen hier op aarde. Daaruit word je dan gestuurd. Denk goed over na. Je wordt wakker, je gaat naar je werk. En je doet, sommige mensen doen niet eens wat ze leuk vinden. Want je wordt gestuurd. Je wordt gestuurd wat anderen willen dat je doet. Dus ik zeg altijd tegen mensen, tenminste doe iets wat je leuk vindt. Oké? Voeding is een recht en geen privilege. Mensen, ik wil niet eens hierover beginnen, jongen. Maar we maken de natuur kapot met onze GMO-systemen, want we denken dat we zo slim zijn om het allemaal als wij iets doen, we zijn het allemaal kapot aan het maken. GMO heeft niet bewezen dat we meer, daarom moet je dan goed geïnformeerd zijn. Het heeft niet bewezen dat we meer krijgen met GMO. Integendeel, we krijgen zelfs minder. En omdat we minder krijgen, zal er minder voeding zijn voor de mensen. En daarom die psychopaten van de wereld, die gaan dan beredeneren, er is niet zoveel voeding, dus we moeten mensen gaan vermoorden. Ja? Dus dat is dan de reden, zoals Hitler. Oké? Dus, we moeten dan gaan begrijpen en deze dingen, onze mond beginnen te openen en deze dingen tegenin te gaan. Want ze zijn tegen. En dan zal de kosmos, God, of hoe je het maar noemen wil, die gaat achter ons staan. Want dat is wat hij zelf wil. Oké? Geen enkele overheid of bedrijf heeft het recht om ons voedsel te monopoliseren. Dus niemand mag. Er zitten in wetten ook dat je dit mag niet doen, dat mag je niet doen en dat mag je niet doen. Niemand mag je vertellen eigenlijk. Niemand. Je moet natuurlijk rekening houden met je buren. Als je buren hebt. Maar het vraagt ook een beetje fatsoen, waarover ik het ga hebben. Dat is een van mijn laatste, hoe noem je dat? Onderwerpen die ik ga bespreken.
Je moet ook fatsoen natuurlijk laten zien. Je moet je gedragen. Ja? Maar het mag niet. Je mag niemand vertellen wat hij wel of niet mag eten. En ook wel of niet mag, zeg maar, het eten monopoliseren. Zeg maar, ja, je mag alleen maar eten krijgen van mij. Oké? Tegenwoordig vergiften ze ons voedsel met pesticiden en door middel van genetische manipulatie, GMO. Ja? Dat is de reden waarom mensen nog niet wakker zijn geworden. En ik kan niemand wakker maken. Ik kan alleen maar die informatie presenteren, zodat mensen zelf bepalen als ze wakker willen worden. Ja? Het medische zorg. Jongen, laat me niet beginnen. Iedereen heeft recht hierop. Dat klopt. Ja? Maar het is niet nodig, mensen. Ja? Het is niet nodig dat mensen ziek worden. Dat is ook iets dat mensen jou laten leren. Luister, je bent wat je eet. Dat is het geheim. Je bent wat je luistert. Je bent wat je bijvoorbeeld ziet. Als je dat laat internaliseren, als het je laat het je eigen maken, dan word je dat. Dus je bent ook wat je eet. Oké? En je kan alle voeding krijgen uit bijvoorbeeld een plantaardige dieet. Je kan. Ja, er zitten meer proteïne in spinazie dan in kip. Zoals mensen altijd, of in vlees. Oké? Laat mensen je niet gek maken. Het kan allemaal, alleen je doet het verkeerd. Dus je moet dan, de ding moet zijn van, oké, hoe moet ik het wel goed doen? Dat is dan hetgene wat je moet gaan doen dan. Het is niet nodig dat mensen ziek worden. In werkelijkheid is ziekte een direct gevolg van onze keuzes als soort om ons voedsel genetisch te manipuleren bijvoorbeeld. Oké? Of pesticiden erop te zetten. Die dingen maak je ziek uiteindelijk. Oké? Het is natuurlijk absurd voor ons om door te gaan met afbreken van het lichaam en ziekte te veroorzaken en door onze consumptie van troep om vervolgens medicijnen te gebruiken die gemaakt zijn van giftige chemicaliën zelfs, want zelfs dat is ook niet helemaal kosher, om deze ziektes in toon te bestrijden. En ze bestrijden alleen maar de symptomen ook nog eens een keertje. Dus heel veel succes daarmee als jullie dan zeg maar denken dat dit allemaal, allemaal gaat worden. Onderdak. Nou, ik ga niet zeggen tegen jou dat je mensen in je huis moet zetten hoor. Maar er hoeft geen dakloos te zijn. Dakloosheid is een getuige, is bewijs van een dysfunctionele gemeenschap. Maar iedereen heeft recht daarop. Want ik ben de hoeder van mijn broer of zuster. In zekere zin zijn we allemaal met elkaar verbonden. Pijn in één been is een probleem voor het hele lichaam. Dus, echter, zeg ik altijd, solidariteit moet in waarheid worden gedaan en niet leugens. Oké? Dus, ik wil wel solidair zijn, zolang het in waarheid is. Oké? Niet in leugens. En we weten wat waarheid is. En waarheid is meetbaar. En het is absoluut. Zie je hoe makkelijk de dingen worden nu? Dus mensen kunnen met de leugens komen. Iedereen kan met zijn leugens komen. Mensen die zogenaamd complot meenemen. Of zogenaamd de regering. Want ik zou zeggen dat een van de meest mensen die het woord complot gebruiken is de regering zelf. Want alles wat tegen de regering gaat is complot tegenwoordig. Oké? Maar men moet wel bereid zijn om te begrijpen, om te kunnen beseffen en een geest ontwikkelen om onderscheid te maken tussen wat waar is en wat niet waar is. Daarom zeg ik tegen mensen, geloof me niet. Ga zelf onderzoeken. Maar ik geef jou een beklopte versie van het verhaal. Oké? Kleren. Menotje. Kleren. We moeten allemaal gekleed zijn. Ik denk dat dit het normale iets is. Ja? En we moeten stoppen met het verhaal, het hele modeverhaal. Als je dat allemaal, ik heb een aantal materialen hierover, jongen. Ik huil. Ze gebruiken kinderen om ik weet niet nu het Nederlandse woord, maar de greed. Ja? De lustigheid van de mensheid. Die moet dan, die worden door de kinderen, wordt dat. Het zijn dingen die wij doen. En we blijven maar sponsoren dit soort dingen. We blijven het maar allemaal doen. Ja? We moeten allemaal alle gewenste kleding kunnen dragen. In ieder geval, we moeten het allemaal ter beschikking krijgen. We moeten kleren hebben. Er zijn manieren om dit te doen, mensen. Geloof me maar. Er is
dit krijgt men op het moment dat we ons bewustzijn beginnen. Want op het moment dat je bewustzijn begint te laten groeien, als je begint te groeien hierin, dan ga je erover nadenken ook. Maar zolang je zegt, ja, het is niet mogelijk, bla bla, dan gaat het niet gebeuren. Begrijp dat er vroeger, als men heeft gezegd dat er geen telefoon en tablet en computer kan, dat we nu geen telefoon en tablet en computer zouden hebben. Oké? Dus al deze dingen kunnen. We moeten alleen maar begrijpen dat we het willen. We moeten het willen. Dat is het. Oké? Transport ook. Dat je dan zeg maar, er mag geen monopolie. Transport is een vorm van vrijheid, mensen. En op het moment dat je de transport beperkt, beperk je ook je vrijheid. En vergeet niet, ik begrijp het, mensen zeggen ja, maar met de auto's en vliegtuigen heb je ook te maken met het vervuilen van de natuur. Ja, dat klopt. Maar niet vergeten wat ik daarnet heb gezegd. Er zijn vormen van energie, schone energie te krijgen, zonder dat je al deze dingen moet gebruiken. Oké? Het is mogelijk dat uit de lucht energie gehaald wordt. Oké? En als je hoeft me niet te geloven, ga het zelf voor je zoeken. Nikola Tesla is een van de bedenker hiervan. Uit de lucht, mensen, schoon. Ja, er is geen excuus om immoreel te zijn. Bestaat niet. Alleen maar in je geest, in je gedenken. Ja? De aarde is ons als soort gegeven. Er bestaat niet zoiets als grenzen. Grenzen bestaat alleen op papier. Om het beheer van je beperkingen mogelijk te maken. Ja? Er bestaat niet zoiets als soevereine staat. Ja? Alleen zelf soeverein. Ik ga meer hierover hebben, zodat je kan begrijpen. Jij bent de koning. Als ze praten over Jezus is de koning en zo dingen, is niet over de koning van de wereld. Ja? Jij moet de Jezus-status bereiken. Jij moet zelf moreel worden, want Jezus is de belichaming van moraliteit. Dat is Jezus. En het is daar gezet voor ons als voorbeeld. Wat de mensen potentie kan zijn. En op het moment dat je koning wordt, is koning over jezelf. Dus dat betekent ook dat er niet zoiets bestaat als een koning. Huh? Dus, Nederland, alsjeblieft. Oké. Dus, voordat jij betoogt dat dit een dergelijke staat van onderwijs, energie, voeding, medische zorg, huisvesting, kleding en vervoer een illusie is, of dat er een vorm is van communisme, wat overigens een belediging is trouwens. Als je zegt, ja, dat is een communisme. Het volgende moet je in overweging nemen. Al het genoemde is een natuurlijke recht. Ja? Van de mensen. Zonder deze dingen is het echte vrije leven niet eens, kan je zeggen, praktisch. Oké? Al het genoemde wordt tegenwoordig gebruikt om je tot slaaf te maken. Je moet gaan werken daarvoor. En jezelf kapot maken daarvoor. Ja? En als je werkt, moet je belasting betalen. En dan moet je dan meer werken om die belasting te betalen. Ja, je hebt nu weer gewerkt, dan moet je weer belasting betalen over het laatste wat je hebt gedaan. En ad infinitum. Tot in het oneindige. Ja? Dus, dit noemen we mensen slavernij. En geloof me, ik kom uit Curaçao. En ik heb Duitse bloed. Dus ik heb van de beide kanten. Oké? Slavernij is alleen wanneer is alle vormen van je keuzes weghalen. Dat is slavernij. Dus mensen mogen je keuzes niet weghalen. Dat is slavernij als je je keuze weghaalt. Dus de vraag aan jullie. Heb je de keuze om niet te betalen voor deze dingen? Voor deze diensten in onze samenleving en ze toch ontvangen? Heb je die keuze? Vraag jezelf dat. Denk over na. En als je vragen hebt, laat me het weten. Al deze dingen, dit is het goed nieuws. Al deze dingen kunnen we met technologie bereiken. Ik zeg zelf tegen mensen, ik ga het zo afronden, want mijn tijd is een beetje voorbij. Maar ik zeg zelf tegen mensen, ook al geloof je zoveel in democratie, prima, oké, leuk, geweldig, gezellig. Waarom ontwikkelen ze dan geen app waar men in alle beslissingen een ja-nee vraag formuleren en sturen via de app en dan klik je en dan met de mensen, dan heb je een echte democratie. Want we hebben geen echte democratie. Totaal niet.
Zelfs het stemmen op het parlement is geen echte democratie. Een aantal mensen zogenaamd jouw rechten geven. En dat kan zelfs niet. Volgens de natuurwet heb je recht om iets te doen of niet. Je kan je recht niet aan iemand anders geven. Dat is een onmogelijkheid als je goed over nadenkt. Oké? Dus dan wordt het logisch dat het allemaal onzin is om iemand anders je rechten te geven. Dat gaat niet. Oké? Dus, en dan natuurlijk met deze nieuwe kennis komen heel veel vragen. Ik weet het. Ik weet het. Want daarom ben ik hier, zodat je die vragen kan stellen. En ik ga mijn best doen om ze te antwoorden. Oké? Maar het begint hieraan. Om te begrijpen dat deze dingen wel kunnen. Oké? Want we moeten dan zeg maar uit een staat van slavernij gaan. Ik wil vrije mensen hebben. Ik wil vrije mensen niet alleen maar in gedachten. Je kan wel je vrij denken dat je bent. Maar uiteindelijk zitten we wel onder de slavenconditie nog steeds. Ja? Mensen denken van, het is alleen maar heeft te maken met kleur. En dan durven we nog steeds te discrimineren, mensen. Ja? Begrijp dat. Oké? Dan durven we nog steeds te discrimineren. Het is een manier om ons uit elkaar te krijgen. Zodat de hogere mensen, even voor het gemaakt noemen, de regeringen, de controleurs, geef een beestje bij de naam. Die kunnen ons blijven controleren en ons tot slaaf blijven maken. Ja? Het is allemaal onzin. Allemaal onzin. Het is een lange uitleg en dan hiermee ga ik ook een beetje podcast beëindigen. Gerechtigheid is de conditie waar we allemaal de kans krijgen om te leren, groeien en ervaren. Want dat zijn de dingen die we moeten hebben. Ja? Het ras, dus de mensenras, heeft ons tot dit moment gebracht. Tot dit moment. Aan ons is nu om verder te groeien. En dat recht hebben we. En niemand kan het van ons ontnemen. En ik wil jou het moed inpraten dat niemand het van jou kan ontnemen. En dat moet je dan, en als ze dat niet begrijpen, dat je het eist. Zo simpel is dat. Oké? Zonder dat er enige vorm of tussenkomst is van buitenstaande zogenaamde autoriteit. Mensen of groepen mensen hebben geen recht om jouw groei, leren en ervaring te verhinderen. Op geen enkele manier dan ook. Jij moet dat ook niet van een ander ontnemen. Dat is deel van moreel zijn. Oké? Het vermogen om onderscheid te maken tussen goed en kwaad gedrag. Dat is gerechtigheid. Tenzij we onze valse overtuigingen en paradigma's niet proactief ontmantelen, zal karma het voor ons doen. Of we het nu leuk vinden of niet. Je krijgt wat je zaait. Of je zaait, je krijgt wat je zaait. Je zaait, wat je zaait zul je oogsten. En dit is echt heel erg occultic gezegde. Waar je ook gaat, daar zul je zijn. Oké, mensen? Dus de conclusie die ik heb getrokken hiervan, met alles wat ik heb gezegd tot dusver. Gerechtigheid is een simpel idee dat we allemaal gelijke kansen moeten hebben. Het corrigeert of beloont op basis van onze keuze. Het is een kwaliteit van een mens om te begrijpen dat zijn keuzes, goed of kwaad, belangrijk zijn. Jij bepaalt. Want jouw keuze is belangrijk. Mijn keuze is ook belangrijk. Collectief creëren we de wereld waarin we leven. Dat begrijp ik ook wel. Het moet deel uitmaken van onze morele kompas. Gerechtigheid. Dus op het moment dat je een moreel persoon bent. En nu ga ik het helemaal uitleggen, mensen. Dan handel je in waarheid altijd. Dat is nummer 1. En nummer 1. En omdat je in waarheid handelt, stelt je in staat om ook gerechtigheid te zijn. Rechtvaardig te zijn, laat me het even zo zeggen. Je begrijpt wat goed en kwaad is. Ja, je hebt die kwaliteit. Je begrijpt dat we allemaal gelijke kansen moeten hebben. En dat laat je het ook toe. Oké? Het is een waardevolle instrument om juist te kunnen handelen. En mijn vriend Crowley zegt altijd, je hebt geen andere recht dan juist te handelen. Doe dat en geen ander zal nee zeggen. Hiermee zal ik vandaag afsluiten.
Laat me kijken als er vragen zijn. Nee, er is nog geen vragen. Als jullie vragen hebben, kunnen jullie die nog stellen. En ik heb vrijwel wat dingen besproken. En ik wil dat dit in goede aarde valt. Laten we het even zo op die manier uitdrukken. Want ik wil dat jullie in bewustzijn op een gegeven moment groeien. En laten we het even zo zeggen, zeg maar, vruchtbare mensen worden. Mensen die volgens de natuurwet handelen, denken, voelen en uiteindelijk natuurlijk doen. Ja? Bedankt voor het luisteren, mensen. Ik zie al geen vragen. Ik ga kijken als ik misschien... jullie kunnen ook misschien via de website van... Nou, niet de website. Ja, via Pika Pika. Via de website van Pika Pika jullie vragen insturen. Ik ga dat eventjes met het team bespreken natuurlijk. Maar in principe kan je gewoon... als je vragen hebt over deze afleveringen... kan je het ook insturen. Dat wil ik ook mogelijk maken. Oké? En ik denk, als jij je vragen ook op Facebook achterlaat, dat is wel een beetje anders, want niet altijd kijken we naar alle, want soms krijgen we heel veel berichten. Dus het beste is als je je vragen zeg maar instuurt. En via de Pika Pika website krijg je dan en volgens mij ook op de Facebook krijg je dan de e-mail. Stuur daarin jouw vragen en ik krijg het automatisch. Oké? Laten we dat afspreken. Want dan kan je dit aflevering nogmaals naar kijken. En dan kan je de volgende keer een klein beetje erover hebben. Ja? Ik hoop dat jullie het leuk hebben gehad. Dankjewel voor het komen. Ik vind het echt heel stoer dat jullie er hier zijn. Heel moedig ook. Want het vraagt eigenlijk... Het vraagt je moed om te veranderen. Dankjewel voor het luisteren. We zien elkaar weer volgende week. Tot ziens mensen. Dankjewel.